De Friesenhal is net dagelijks beschikbaar, omdat er in het tweede weekend van oktober nog een beurs is. Dat is ook de reden waarom de vlechteling maar rond januari blijven kennen. Het heeft te maken met de beschikbaarheid van deze locatie. In januari zullen onze grote beurzen weer georganiseerd gaan worden. Ja, en daar kunnen wij helaas niet omheen, om het zo te zeggen. Dus dan zullen de mensen weer elders ondergebracht moeten worden. Omwoners binnen van de morgen mij een brief op een hicht gebracht. Op dat is er morgen een informatiebijeenkomst in het WTC. De gemeente Ljouwert krijgt een soort help om bijeen en zal daarnaast ook meer verschillings treffen. Er komt een speciale wijkmanager extra in deze omgeving. Uiteraard politie en andere hulpdiensten zijn beschikbaar. Basisschool De Vossenburg lijkt dicht bij het WTC Expo. Het is net de bedoeling dat de BN op scholen komen. Onderwijsorganisatie Proloog stiet wel iepen om BN op te vangen leste Jan. De vraag is hoe dat onderwijs de krijgt uit cel. Als onderwijsorganisatie ben wij nieuwsgierig en hebben wij een paar kernvragen naar de gemeente en het COATA om in kaart te krijgen wat voor onderwijsvraag daar eigenlijk uit voortvloeit. En als Proloog hebben wij de kennis en de expertise om daar gewoon een antwoord op te vinden. Hoe langer mensen hier zitten, hoe fijner het is als kinderen gewoon al eens maar wat beginselen krijgen over het Nederlands of over hoe we hier met elkaar leven. En dat kan ter plekke en dat kan op een andere plaats. Dus daar komen goede voorzieningen voor. Het wachtje is nou ont de Friesenhal de klever is. Het WTC en het COA moeten nog in de slag hoe de verschennings die er komen moeten, like als Berden en Huskes. Burgemeester Kronen hoopt dat de vlechteling goed ontvangen worden. Het is enerzijds een noodzaak dat je dit doet, maar aan de andere kant voel je dan ook weer mooi dat al die mensen in de stad zeggen, heel goed dat we dat ook doen. We kunnen dat aan, mensen van spullen brengen tot de handen uit de mouwen. Dus laten we de mensen welkom heten, des te makkelijker kunnen ze ook worden geïntegreerd in alle activiteiten die er zijn.